vogelhut. Dit is... Met klus erboven. Ja. Vertel eens even, wat betekent dit? Wat dat betekent is, hier gebeuren allerhande klussen. Hier Kom er gerust bij. Van allerhande klusjes gedaan en uitgevoerd ten behoeve van mensen in de wijk. En dat kan van alles zijn. Het kan zijn dat iemand verlegen zit om een paar handjes om in de tuin het gras te maaien. Misschien moet er een haag gesnoeid worden. Misschien moet er zelfs een boom omgezaagd worden. Het kan allemaal hier georganiseerd worden. En, dus het kan hier aangevraagd worden. Maar José staat ondertussen heel... José, kom. Dan komt er eens bij, meneertje. Dit is José. Ja? José is... die propt al Venlo's. Ja, José wel. José is wat ik noem de moederkloek. Ja? Die zit op alles, die houdt alles in de gaten. Die zorgt ook voor alles. Ja. En de prots wel Venlo's, man. Als ze die best maar een beetje duis. Nee, ik versta je een beetje verder uit. Maar Venlo's, dat is... nee, dat is het. Maar hoe lang duist ik het klus gebeuren al? Nou, ik ben hier nog maar kort. Ik ben hier nog maar een half jaar. Ik ben hier pas gekomen in juni. Ja. Juni afgelopen jaar. Maar de woont wel in de buurt? Ja, sinds kort in Venlo-Zuid. Maar daarvoor kom ik uit Noorwegen. Ik heb 6 jaar in Noorwegen gewoond, voordat ik hier kwam. Dus ik woon overal wel een beetje. Noorwegen, wat op dit moment het favoriete land van meneer Trump is, hè? Ja, daar heb ik dus 6 jaar gewoond. Het is not a shithole country, hè? It's not a shithole country, no, by far not. Maar daar was het goed toeven? Daar was het goed toeven in de Outback. Ja. Ja, en... maar door hem dreist ik die hand niet voor niks. Och, ik zie op elandjacht geweest, dus we hebben het over. Maar niet met een best. Nee, daar hebben we echte geweren. Echte geweren. En die trokken wij door vanaf de berghelling, met 6 man aan een touw naar onder. En wie smaakt het in Nederland? Oh, ik kan het gewoon niet vertellen. Oh, dat is lekker! Oh, dat wist ik haar niet weten. Luister, dit woont in Venlo-Zuid. Maar wie komt ze dan heen terecht? Ja, 4 Leger des Heils. Ik zat in de opvang hier voor dak- en thuislozen. Hier bij Moveo op het kazerneterrein. Maar het was dus nodig dat iemand zich die opvangen? Ja, want ik kwam uit Noorwegen met helemaal niks. En dus ik ga echt helemaal niks. Ja, ik ga je rugzak. En een paspoort. Dus dan moest ik... Daar moest alles op in gang gezet worden. Hiet dat opzien Venlo's. Ja. Dus dan moest ik een bijstandsuitkering, dan moest een zorgverzekering. Ik moest een huisarts krijgen hier in Venlo. En toen ze dat allemaal had? Ja, dus toen kwam de soepbus van het Leger des Heils, 2 keer in de week. En zodoende was het Rashid Ko, toen mij gezegd, hey Ad, wij komen ook bij de vogelhut. Ja. Maar daar is een oudere mevrouw en die komt handjes tekort in de tuin. En Rashid zit hier ook bij het huis van de wijk? Nee, die kan elk moment komen met de soepbus. Dit uit de soepbus? Ja, dat kan elk moment komen. En s'avonds zitten met de jeugd. En s'avonds heeft hij hier ook nog jeugd. Is een soort van jeugdsoos of wat? Ja, dat is voor de hangjongeren van de straat af te halen, die komen dan hier naar binnen toe. Is dat niet heel belangrijk in een week als heel deze? Belangrijk, ja. De Luiterweg? Ja, want we hadden heel veel hangjongeren en nodig geen einde meer. Oh, dus is dat voor een groot gedeelte dan op het konto van Rashid te schrijven? Ja, Johnny ook. Johnny Driessen. Die heeft het allemaal voor gezorgd. Ja. Want de vogelhut is toch wel een beetje een begrip eigenlijk, hè? Ja, dat kennen ze eigenlijk... Ja, hier in Oost, in ieder geval. Vroeger waren de vogelhut de carnavalsvereniging. Ja. Hé, maar José, dus hoe lang woont die al hier in de week? Nu in 1 april werd het 5 jaar. 5 jaar? Ja, ik ben van Noord naar hier gekomen. En ik werk hier al 2 jaar als beheerster. Venlo Noord? Ja. Eigenlijk genueën? Ja. Ik zeg altijd leven gewoon nog genueën. Ja, eigenlijk is het ook. Tegenwoordig moeten ze dat wel Venlo Noord gaan noemen, maar hè? Zeg mooi geneu. Dus, Hoe zeg je dat? Geneu? Geneu.
Geneukt. Ja. Ja. Hetzelfde, maar dan anders. Maar Ja. José, wat ik zo leuk vind, is dat in dit programma, Ja. kent je het programma ongeveer? Ja, ik kijk Ja, altijd ik zag de wagen. Ja, je keek en je keek en je keek en je Ja, keek en ik je denk, keek en toen dachten wij onderweg. van, dan gaan we toch... Zullen wij even onder het afdak gaan Ja, Zullen we dat doen? Ja. Hè? Ja, José. Want in dit programma Ja? maken we altijd bewust Ja. ruimte Ja. voor, ook voor goednees. Oh. En als ik tegen u vertellen Ja. dat maak even wij licht. sprake hebben... Oh, Ja, kijk. heb ook liggen. Dat hier sprake is van een ummekier eigenlijk. Van veel hangjongeren. Ja. Nou eigenlijk geen hangjongeren Ja. meer. Nee, ze gaan niet meer. Dan denk ik bij mezelf, A, super verhaal, maar Ja. B, wie duizen dat dan? Is het geheim dan alleen maar De zorgen jeugd? dat ze een Nee. honk hebben? Nou, ja, de jeugd die komen hier naar binnen toe. Die Ja. kennen hier biljarten, ze kennen hier voetbaltafeltennis, ze kennen hier darten, ze kennen lekker chillen op een bank met voetballen kijken. Dat doen ze met zijn ganse groep. Nou, en dat is gewoon geweldig. En En dan die moest kunnen natuurlijk... komen, hè? 24 à 30 man, hè? En dat wil En zeggen, van wanneer tot wanneer kunnen ze terecht? dat is maandags van 8 tot 10 en de woensdag en de vrijdag ook. Dus 3 keer in de week. Zo borst met 1 keer in de week, nog wel 3 keer in de week. En dan moest natuurlijk goede mensen hebben die, Ja, dat, Dat is die ze aan Rashid, kunnen. Rashid en Rubens en Johnny. En wat er dus rondom nog omzet ook nog, want dat zijn dus mannen en die moeten die kinderen dus in gereel houden. En dat gaat goed. En wat is, dik best de, hè, deze meneer zei het al, dik best de moederkloek Ja, zeker. van, Ja, van het... Dat is mijn titel die ik aanheurig heb. Hè? Ja, Van het Huis van de Wijk, Ja, nee, hier van de Vogelhut. de Vogelhut. Ja. Ja. Ik ben, Wat is, ik het ben verschil tussen, wat is het verschil tussen de Vogelhut en het Huis van de Wijk dan ja, eigenlijk? dit is, ja, het hoort toch bij jij, maar hier is meer voor de jeugd en voor kan doen. Die gewoon dus boeten de wijk gewoon ze van alles repareren, de tuinen doen van mensen die het niet kennen. En er zijn heel veel mannen erbij, die komen dan hier helpen, Ja. of vrouwen. En die gaan dan de boete de deur gewoon ze dus van alles maken. Wie leuk is dat? Ja, dat is heel leuk. En ik doe binnen het werk, hè. Koffie, thee. Ik ben de beheerster van de WAA, hoe ben ik hierheen geplaatst? Van de? WAA. Van de WAA? Ja, ja. En wat deed ze eerder dan bij de WAA? Voordat ze dit ging doen? Ja, inpakken, En wie komt ze bij de WAA terecht? vanwege de rugklachten wat ik heb. Afgekeurd. Nou, niet afgekeurd, vandaag werd ze me afgekeurd. Nee, lastig hè? En ik koos helemaal mee in de groene maatschappij. Ik was niet te lang blijven staan, ik was niet te lang blijven zitten. En toen is gezegd, er is voor de WAA, toen heb ik 4 jaar op een wachtlijst gestaan. 2 jaar bij de WAA en toen kreeg ik te horen, iedereen bij de WAA moet weg. En toen heb ik gezegd, dan wil ik hier aan de Vogelhut geplaatst weer. En nu zit ik al bijna 2 jaar in. Maar daar is dus wel, op een gegeven moment voelde ik zelf op moeten komen. Ja. En gezegd van, ik Ja, wil ik bij de wil Vogelhut bij de geplaatst Vogelhut. worden. Ik stond gans onderaan, ik zeg, ik wil nou naar boven toe. En dat is nu ook naar boven. Letterlijk En naar nou- boven. Ja, en nou zit ik- Bovenop de Leuterberg. nog. Juist, en nu zeg ik boven op de Lutherweg. Ja, op de Maar berg. heet dat, want ze nemen dich niet voor niks dan in één keer moederkloek hè. Dan ben je Ja. dus in, het zorgen altijd wel in dich gezet Ja, hè? ja. Ja? Ik ben Ja. een zorger. Ja, ik heb ook 4 jaar bij de Meebeamt gewerkt als vrijwilliger 3 keer in de week bij de zorg. Ja, dat zijn demente mensen. Ja. Dus op de afgesloten afdeling. En daar werk je ook 3 keer in de week. Die koken, Vrijwillig. die koken voor 24 man. Ja. Maar wat duist hij ook koken? Nee, ik doe wel zo'n eindje bakken. En mij helpen met van alles kloot te maken. Ja. Nee. Dat is leuk weer. Is dit nou, zo wie de Vogelhut hè, is dit nou een onmisbare plek in de Wiek? Eigenlijk wel, ja. Ja. Sowieso al voor de jeugd. En ja, allemaal die creatieve dingen wat hier nog gebeurt. En Lobes hier, kerstbiljarten. Dus het is echt een ontmoetingsplek. Ja, Hoe vaak ben jij hier? 3 keer. Ja, toch ook al 3 dagen in de week. En je begon met 1 keer in de week, hè? En dan zit je Ja, op 3 eerst dagen. 1 middag in de week. Dinsdags was dat geloof ik toen nog tijd, afgelopen juni, dat ik hier Ja. kwam voor het eerst om Kitty te helpen. Maar Kitty was op dat moment, wat was Kitty? 86 of zoiets? Nee, Kitty is 77 en die kwam Oh, nou ja, met de fiets hier naar 86, boven toe. 76. Maar goed. Op een gewone fiets? Ja? Geen elektrische, Nee, een nee, normale nee. fiets. Nee, Dat was ook zo'n moederkloek. Ja, maar dan echt voor de moestuin. Voor de tuin. Dat is daar ginds, daar onder
wat je daar ziet, die gele en die oranje pergolaatjes balken, daar, die pergolas, ja, die zijn speciaal voor om het mogelijk te maken dat de tomaten kunnen opgroeien, weet je, want die moeten Dat klimmen. ze kunnen ze opbinden. Ja, de tomaten en de paprika's. Dus hier stond dadelijk gewoon weer tomaten en paprika's. Ja, En als er mensen ja. komen die bijna niks hebben, dan Ja. zeggen ze, wat voor tomaten hebben we, neem mij. Ja. En dan geven ze het gewoon mij. Dus zo ben ik hier gekomen om Dus haar te eigenlijk helpen. een klein beetje voedselhulp nog. Ja, ook dat. Ja. Dan, Ja. ja. Dat moet ik eigenlijk niet nemen, maar als ik weet dat mensen bijna niks te maken hebben en ze hebben zin in tomaten, dan pluk het op haar, neem mij. Ja. Wortelen het niet helemaal wat mij. Ja. Nee, maakt dat niks uit. Maar waar is Kitty nu? Kitty is nou bijna 78 en die stopt ermee. Ja, Oh, die stopt dus ermee. Ja. echt, dus, Maar die zit ook nog voor de megastalligheid. Ja, die zit in de overal van alles. zit die. Ja, die zit ook echt in verschillende Ja. verenigingen die zich inzetten voor het milieu en tegen milieuvervuiling, et cetera. Ja, Jij kwam Ja. hier, Ja. zei je net, vanuit Ja. Noorwegen met helemaal niks. niks. En je nee. komt dan in Venlo terecht Ja. en uiteindelijk kom je hier terecht Ja. in eigenlijk een relatief kort tijdsbestek. Ja. Wat betekent dit voor jou? Nou, Deze plek ja, en die mensen? Nou, wat betekent voor mij inmiddels heel veel. Omdat, ik heb dus geen werk. Ik heb een bijstandsuitkering. En dit is een perfecte plek voor mij. Om jezelf te kunnen zijn. Ja, en om dingen te doen die ik graag doe. Waaronder metaal bewerken. En dat is waarom hier het nodige aan metaal ligt. Dus ik ben hier nu actueel bezig met wat Anton noemt een buitenkeuken te creëren. Hij is in wording, hij is nog lang niet af, maar hij staat hier achter je. En dat maak jij gewoon. Ja. Ja, en het geheim, de clue daarbij is dat het alleen maar van scrap, van spullen, afval. van spullen die anders weggegooid zouden worden. Daar maak jij een buitenkeuken van. Ja, hij heeft dat heel creatief genoemd een buitenkeuken.